Je ziet hier een van de mails die ik de laatste week ontvangen heb van YouTube. Allemaal hebben ze hetzelfde onderwerp. Je video is niet goedgekeurd voor het genereren van inkomsten. Het zijn algemene berichten die je niet precies vertellen wat je verkeerd hebt gedaan en vaak over video's gaan die al jaren oud zijn. Wellicht ken je het gevoel wel. Je krijgt een mail van YouTube, een overheidsinstantie of een antidiscriminatiebureau. Meteen gaan je nekharen recht overeind staan, want je weet namelijk dat je te maken hebt met domme mensen die jou onterecht benadelen. En daar moet je dan weer veel tijd en energie in steken om het allemaal weer goed te krijgen. In video 110 heb ik aangegeven dat YouTube trucjes gebruikt om de weergave en inkomsten omlaag te brengen. In video 118 heb ik laten zien dat er verdere plannen liggen om de vrijheid nog meer te beperken. Financieel maakt het voor mij niks uit, mijn kanaal is daar veel te klein voor, maar ik heb zo mijn redenen om inkomsten genereren aan te laten staan. Toen ik 2 jaar geleden wilde beginnen met YouTube, was censuur mijn grootste bezwaar. Censuur merk je het snelst als het gaat om geld en politiek. Dat gebeurt in stapjes. Eerst worden video's automatisch uitgesloten van inkomsten genereren en nu zijn ze dus blijkbaar persoonlijk met me bezig. Wat is dan de volgende stap? Een van de video's waarover ik bericht heb gekregen is video 53 Pedofiel. Een video van 1,5 jaar oud. Een normale video waarin het falende beleid van de overheid wordt besproken als het gaat om preventie van kindermisbruik en de opsporing van pedofielen. Een video waarin uiteengezet wordt dat de fouten die de media en de reclassering maken de schade alleen maar vergroten. Een video die juist wil voorkomen dat kinderen schade oplopen. Hoezo willen adverteerders niet adverteren? Zijn ze soms medeplichtig? In de mail staat nog wel dat er een extra beoordeling aangevraagd kan worden. Wel melden ze alvast dat de video's ook kunnen worden verwijderd en het dus nog erger kan worden. En je weet hoe dat gaat. Een partijdige medewerker kijkt eventjes 5 seconden en klikt dan op het kruisje. Objectief? Neutraal? De wet als leidraad nemen? Wel nee, je kan er toch niks tegen doen. Ongeschikt voor adverteerders is onzin. Kijk maar hoe de professionele mensen dat op televisie doen. Het nieuws laat de gruwelijkste beelden zien. Daden van pedofielen worden openlijk besproken. Er komt zelfs onherkenbare kinderporno langs. En net als je misselijk begint te worden, dan komt de reclame. En dan hoor je het volgende. Draaien. Lekker. Oh, dat is lekker. Oh, dat is lekker. Oh, dat is lekker. Walgelijk en met pijn in je maag stap je verder. Daar laat een journalist een pedofiel aan het woord die doodleuk vertelt dat hij zich vergrepen heeft aan een 2-jarig kind. Terwijl je probeert te voorkomen dat je moet overgeven, krijg je de genadestoot tijdens het volgende reclameblok. Wauw, wat een grote... Oeps, dat is dus geen lolly. Jakkes. Kinderen ontdekken de wereld met hun mond. Blijkbaar mag dit allemaal wel, want iedereen begrijpt dat de inhoud van het programma niks te maken heeft met de reclame. Sterker nog, beide partijen willen juist schokkend beeldmateriaal. Dat verkoopt, dan blijven mensen kijken. YouTube heeft er echte problemen mee als je kinderen voorlicht over pedofielen. Ook mag je geen politiek incorrecte mening hebben. Amper een week later kwam de volgende mail alweer binnen. Weer hetzelfde mailtje, maar dan over video 27 Pesten 1 Pest-app. Een video die al 2 jaar oud is. Een normale video over het probleem dat scholen ervaren met pestapps. Een video die bedoeld is om schoolpersoneel ervan bewust te maken dat hun gedrag bijdraagt aan het in stand houden van pestgedrag. Niks mis mee. Weer een paar dagen later plofte de derde mail in de bus. Ditmaal over video 10, waarin kinderen gewaarschuwd worden voor de gevaren van de webcam. Een video van bijna 2,5 jaar oud. Ga niet naakt voor de webcam zitten, is de boodschap. Blijkbaar willen adverteerders niet dat zulke dingen gezegd worden. Kinderen mogen niet kritisch denken, want dan kopen ze niks meer. Natuurlijk komen er dan altijd mensen die simpelweg roepen dat Google een commercieel bedrijf is en ze dus alles mogen doen wat ze willen. Dat klopt niet. In de fysieke gebouwen van Google kunnen ze inderdaad elke regel maken die ze willen. Die gebouwen zijn namelijk niet openbaar. Op internet creëren ze echter een openbare ruimte die voor alle publiek toegankelijk is. Ze stellen zich op als internet service provider en die horen neutraal te zijn en zich niet te bemoeien met de inhoud. Veel heeft te maken met aansprakelijkheid. Als ik als werknemer van Google onder hun opdracht iets illegaals zou doen, dan is Google de klos. Als ik op een openbaar platform zelf video's upload, dan ben ik aansprakelijk. Google moet zich dan ook niet bemoeien met de inhoud en de manier waarop ik met adverteerders omga. Verder is het zo dat als een bedrijf zo groot wordt dat ze bijna een monopoliepositie hebben en de hele maatschappij in hun macht hebben, er wel degelijk regels bestaan om je te beschermen tegen willekeur. Kijk maar naar alle rechtszaken die worden gevoerd tegen Google en Microsoft. Juridisch valt hier niks tegen te doen. YouTube kan van de ene op de andere dag kanalen compleet wegvagen met een simpele verwijzing naar de voorwaarden. Elk detail kan het einde betekenen. Het lijkt erop alsof YouTube video's die over kinderen gaan of politiek incorrecte onderwerpen bevatten preventief aanmerkt als schadelijk. Dat kan al gebeuren als je het woord naakt zegt, zelfs als je juist waarschuwt voor de gevolgen. Dat deugt niet. YouTube barst van de video's die heel wat schadelijker zijn voor kinderen. Van plasseks tot dierenmishandeling, van kinderlokkers tot gevaarlijke pranks en van oplichting tot het aanzetten tot gokken. Zo gaat het altijd in deze zieke wereld. Wil je helpen en maak je normale content, dan word je gestraft. Ga je jatten en maak je schadelijke content, dan kom je er nog vaak mee weg ook. Inkomsten weghalen, strikes, waarschuwingen en andere trucjes om te kunnen censureren. Het zijn allemaal signalen die aangeven dat YouTube toch niet zo betrouwbaar is.
Voor de gemiddelde beautyvlogger maakt het allemaal niet zoveel uit. Voor politieke kanalen des te meer. Waar het om gaat is dat ze steeds blijven knagen, dat ze steeds een stap verder gaan, dat ze steeds nieuwe regels en trucjes bedenken om het videomaken zo lastig mogelijk te maken. Als straks de discussie over nepnieuws losbarst, dan wordt het nog erger. Voor mij voelt het erg naar en onrechtvaardig, want ik steek veel werk in mijn video's en wil echt iets opbouwen voor de lange termijn. Ik ben benieuwd hoe lang dat nog mogelijk is.